Joert is de klerenbankje Wolvergee alleen gegeven voor het inbrengen van kleren. Alsjeblieft. Oh, hartstikke mooi, joh. Bedankt. Zit er wat broekbus tussen? Jazeker, ik ben er hartstikke blij mee. Zijn een lekkere warme wintertrui. Waar die te moas is van mensen met een uitkering of die in de schuldsanering zitten. Het is de laatste tijd drokker en er komen heel tijd vaker jonge huishoudings. Daar zitten trieste gevallen bij. Ik kwam hier op een gegeven moment een mem, waarvan het jonkje net meedoen mocht, maar gym, omdat hij geen gymskwantjes hier. Wij hier op het moment ik net. Maar een van ons vrijwilligers die is naar huis gegaan en die had een paar hellen in zijn maat. Het is een band waar het op squalk net vertellen. Dat is ze gewoon net het. Dus die zeggen ze dat ze dan vergeten binnen. Nevens het CBS hebben consumenten meer vertrouwen in de economie. Maar dat gaat bij de klerenbank net op. Nee, want we krijgen iedere week nog nieuwe aanmeldingen en we zitten al ruim over de 100 in totaal. Wekelijks zo'n 30 à 40 gezinnen die binnenkomen. Dus ik denk niet dat voor die groep dat al van toepassing is. Wij kunnen het nog net aan, alleen de winterkleding, hè, vooral voor de kinderen. De winterjasjes en dat soort dingen. Ja, daar zitten we echt om te springen. Vooral liet ze binnenkleden, vleren de zaak uit. Dit rek, die is er dus nog aardig vol. Maar we krijgen dus ook vrouwen die zwanger binnen. En dan proberen we dus maar een kraampakket voor samen te stellen. Dat ze dat meenemen kunnen. Maar rompekjes erin, maar dekbedjes en dat soort woord. En in deze tijd van cadeautjes verzorgen ze ook in een grutverlet van boatersgoed. Nou, die man die komt op squal en die zegt, en wat heb ik, en wat heb jij, en wat heb jij? Nou, ik heb niks. Dus wij krijgen boatersgoed binnen van mensen. En we vregen erom in deze tijd van het hier. En dan maken we een tafel. En dan kan ze zeggen hoeveel bijen ze hebben. En dan kan ze hier wat uitzieken. De binnenbij die hebben zo'n of soms 10 bijen. En die maken dan 10 cadeautjes uitzieken. Zodat ze toch wat inpakken kunnen, dat die bijen wat krijgen kunnen. Gelukkig komen er ook meer winterkleren binnen. En wat echt net te dragen is, gaat in een container en wordt voor 20 cent de kilo verkocht.